Hoi jongens, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog van Hoefwijzer. Dit is alweer de 7e week vlog. Wat ging het snel, echt. Poeh. Ik loop nu naar Noora's wei toe en ze staat er al te kijken van hé, wie zit daar nou weer te praten? Maar ze draait zich alweer om van alles verder, maar... Hey Noor! Hey, oh wat lief! Hey, heb je zin om even aan het werk te gaan? Ik weet echt nooit wat dat betekent als ze zo met haar hoofd schudt. Hey, maar ik hoop iets positiefs. Hey Noor. Oh, wat lief van je. Zal ik je even meenemen? Het is al even later, misschien een half uurtje. En ze waren net de hele tijd bezig in de bak, dus ik kon er niet in met Noora. Dus ik heb even gewacht en haar een beetje vertroeteld en zo. En ik ben van plan om met haar te gaan logeren en te kijken of ik dat ook even met balkjes kan gaan doen. Ik wil vandaag van die witte dingen gebruiken, zodat je de balkjes net iets van de grond kan leggen. Alleen Noora heeft die nog nooit gezien, dus ik weet niet of ze dat eng gaat vinden of zo. Maar ik ga hem maar even halen. Het is meestal dat wanneer je gaat longeren met je paard en je laat ze dan over de balkjes gaan, dat je de balken zeg maar in een soort van rondje legt. Dat is zeg maar de balken naar het midden wijzen, dus dat je paard in een hoek overheen kan gaan. Maar ik vind dat zelf niet zo fijn. Ik vind het veel fijner als Noora zeg maar rechtdoor kan lopen, want dan kan ik zelf inschatten hoe ver ik ze uit elkaar moet liggen. Dus daarom doe ik dat. Ik ben met Noora nu even aan het losstappen en we lopen nu langs die witte dingen. En ja, ze kijkt er niet echt naar of zo. Dus ik denk ook niet dat ze er dadelijk bang voor is. En Noor, kom nog een beetje doorstappen. We moeten wel die spieren warm maken. Kom maar Noortje. Hier in die witte dingen doe je niks hoor. Ik dacht, ik ga heel even in stappen overheen. Gewoon even voor de lol. Ze liggen misschien niet echt goed of zo, maar... Kom Noor. Wil je er nog wel overheen? Kom maar. Juist. Ja, kleine stapjes, want anders past het denk ik niet. Ja, goed zo. Oh, dat ging nog eigenlijk... Oh, ging nog best goed, wilde ik zeggen. Nu even verder stappen, zoals ik net ook al zei. Ik wil heel graag met jullie een geheim delen. En het is echt niet dat ik de enige ben die dit trucje kent. Maar kijk, Noora die is eigenlijk best wel lui tijdens het logeren. Want ja, daar vindt ze niet echt veel aan of zo. Ze had gewoon niet zoveel respect voor de zweep. Het is sowieso niet de bedoeling om met de zweep te slaan. Vooral niet met de longeerzweep. Wel om ermee te drijven. Maar ze had gewoon geen respect meer voor het drijven. Dus heb ik het opgelost met een plastic zakje. Ja... Noora vindt het plastic zakje een beetje spannend. Ze is er niet bang voor, want dat wil ik jullie wel zeggen. Gebruik deze truc niet als je paard echt bang is voor het zakje. Want het is niet de bedoeling dat je je paard bang maakt tijdens het logeren. Maar gewoon weer een beetje de respect terug laat keren van het drijven. Hier zie je een stukje dat ik met Noora longeer en dat ik zeg maar alleen de zweep gebruik, dus nog geen plastic zakje. En dat Noora gewoon niet de reactie geeft die ik van haar vraag. En hier laat ik dus even het plastic zakje zien. Het is gewoon een simpel boterhammenzakje. En die bevestig ik dus eventjes aan de zweep. Maar voordat ik dat deed, liet ik hem eerst even aan Noora zien. En je ziet dat ze in het begin iets had van, wat is dit? Maar na een tijdje was ze eraan gewend en kon ik haar er zelfs mee aaien. Dus dat liet zien dat ze er niet echt bang voor is. Want zoals ik net al had verteld, moet je eigenlijk niet je paard ermee gaan opjagen. Dus dat hij er echt voor wegrent, omdat hij er bang voor is. Maar moet het paard gewoon weer een beetje bewust zijn van de zweep en dus gewoon weer reageren op het drijven. En hier zie je dus mij longeren met dat plastic zakje aan die zweep. En Noora loopt ietsjes meer door, maar het is ook wel met Noora, moet ik wel toegeven, dat zij altijd eventjes moet inkomen. Maar hierna ben ik gewoon doorgegaan met het plastic zakje en is het gewoon goed gegaan en reageerde ze gewoon goed op de hulpen.
op zich gaat het longeren best wel goed. Noora die loopt best wel lekker door, wat ik eigenlijk helemaal niet echt gewend ben van haar. Maar ja, het komt best wel door dat plastic zakje. Maar het kan ook gewoon komen omdat ze nou er gewoon even lekker in zit. Dit is trouwens de eerste keer dat wij doen dat die balkjes op zo'n wit blokje staan, dus iets hoger liggen. En ik heb het nou bij 2 balken gedaan van de 4 en ik denk dat ik het gewoon hierbij laat. Noora begreep uiteindelijk wel dat ze haar benen net iets hoger moest optillen. Want de eerste keer dat ze eroverheen ging, knallen ze best wel hard met haar hoef tegen de balk aan. En ik kreeg helemaal uitgeput door het gepraat en geloopt tegelijk. Maar uiteindelijk begreep ze het wel en ze loopt een beetje onhandig achter mij. Kom, even aan deze kant. Ja, goed zo. Maar uiteindelijk begreep ze het wel, maar ik wil het hierbij laten als in de draf wat we doen. Maar ik wil haar zo nog wel heel even in galop over een paar balken heen gaan. Gewoon over 1, denk ik. Nou, dit is de creatie waar Noora net overheen is gegaan. Ik dacht, ik leg die balken die ik niet nodig heb gewoon even aan de kant en die blokjes ook. Want ja, als ik ze ergens anders neerleg, kunnen ze gewoon in de weg liggen. Dus, en zij gaat echt niet zomaar tegen de bakrand springen, dacht ik. Dus laag ze helemaal tegen de bakrand aan, maar dat vond ze in het begin een beetje spannend. En Noora heeft echt al heel lang niet meer gesprongen. En ik dacht, nou, ik doe gewoon even voor de lol even zo'n heel klein sprongetje. En volgens mij vond ze het wel leuk, maar ook een beetje gek, omdat ze het al zo lang niet meer had gedaan. Ik krijg ook heel vaak de vraag van mensen van, ja, ga je nog een keer springen met Noora? Maar dat durf ik gewoon echt niet te zeggen. Dit is iets wat ik nou gewoon even snel verzonnen heb. Maar ik ben gewoon zo bang dat als ik ga springen met haar, dat ze dan kreupel wordt. Omdat toen zij kreupel werd, toen waren we springcursussen aan het doen. En het hoeft er niet per se mee te maken te hebben, want ja, de meeste van jullie weten wel de reden waarom ze kreupel werd. Maar het zit wel in het spronggewricht. En dat heet spronggewricht. En ik weet ook niet of dat ermee te maken heeft wel of niet. Dus ja. En er zullen vast ook een paar mensen van jullie zijn die zeggen van, ja, je moet niet zoveel meelopen tijdens het longeren. Je moet eigenlijk stil blijven staan. Maar ik vind het wel fijn om zelf ook nog energie in het longeren te stoppen. En ondanks dat het in het boekje anders staat. En zo kan ik mijn paard meer ruimte geven. Want Noora die pakt niet zo gauw ruimte via de longe. Maar als ik met haar meeloop dan wel. Dus ja, ik ben er zelf ook helemaal moe van. Maar Noora en ik zijn nu lekker even aan het uitstappen, want dat heeft ze wel verdiend. En als ze wil, mag ze zo nog even rollen. Net toen ik dit trouwens wilde opbouwen, toen dacht ik maak er even los, want anders zitten die touwen heel erg in de weg. En misschien vindt ze het ook een beetje gek als ik met al die balken ga slepen, dus deed ik haar even los en toen liep ze weg. Gelukkig is de hele bak afgesloten, dus maakt het niet zoveel uit. Maar ik moest daarna wel achter haar aan, zeg maar. Terwijl ik dat even ga opruimen, is Noora even los, kan ze rollen als ze wilt, maar volgens mij wil ze gewoon terug naar de wei. Ja, je was zo braaf. Ja, ik ga even opruimen. Ik ben klaar met opruimen, maar Noora liep helemaal naar die kant toe. Maar via die kant kunnen we er helemaal niet uit. Want de eigenaar van de manege heeft die deur daarachter op slot gedaan. Er zit nog een aparte deur tussen die muur, zeg maar. Maar Noora komt deze kant al op toen ik haar riep. En toen hinnikte ze ook best wel hard, echt heel lief. Ja, Noora, echt fijn dat je deze kant op komt. Het is ook de eerste keer dat je in een bak bent en naar mij toe komt als ik je roep. Tenminste, als je zeg maar even vrij bent geweest. Hé, kom maar. Ja, goed zo. Kom, ga maar mee naar de wei. Het spijt me trouwens dat ik in deze vlog een beetje, ja, minder blij en wat verward overkom. Ik weet ook niet echt wat ik heb. Het is misschien niet helemaal mijn dag of zo. Maar ik moet ook wel zeggen dat ik best wel moe ben. Want de hele week vloggen en editen is echt best wel zwaar. En daarnaast is het ook zo... Oh, Noora gaat even eten. Daarnaast is het ook zo dat er vandaag een paard is ingeslapen op de manege. Dat was een van de eigen paarden en blijkbaar was die darm was gedraaid. Verder wil ik er niet veel over zeggen, want verder weet ik er ook niet veel van. Maar dat paard is vandaag ingeslapen, echt heel triest. En ja, ik weet niet, dat doet me toch best wel veel. De eigenaresse kijkt ook soms mijn video's en ik wil, als ze dit ziet, ook gewoon even zeggen van sterkte. Geen woorden voor eigenlijk. Maar zoiets brengt me toch altijd weer bij die gedachten dat Noora ook bijna zo was geëindigd, zeg maar. Ja, lekker einde voor op het einde van de vlog, zeg maar, van de weekvlog.
Zo, de paarden staan op Noora hier te wachten. Ik weet niet of je het goed ziet, want ik heb best wel veel tegenlicht. Maar daarom ben ik deze vlog denk ik ietsjes minder vrolijk dan de hele week was, zeg maar. Ik hoop dat jullie dat begrijpen. In ieder geval wil ik jullie wel heel erg bedanken voor het kijken naar deze weekvlog. Ik hoop dat jullie de hele week hebben gevolgd. In dat geval echt, jullie zijn toppers. Echt heel goed van jullie. Vergeet dan ook zeker geen duimpje omhoog te doen als je dit toch wel een leuke video vond. En te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Vertel me ook zeker wat je van deze weekvlog vond. Vond je bijvoorbeeld de doorspoelbeelden, dat het even heel snel ging, vond je dat leuk? Of heb je liever dat je hele kleine korte stukjes ziet gewoon in een normaal tempo? Of heb je liever dat ik veel praat of echt alleen maar sfeerbeelden laat zien? Laat het me weten. Morgen komt voor mij de eerste weekvlog online, dus het is een beetje gek. Alles komt zeg maar een week later online dan dat het echt is opgenomen. Dus ik heb nog helemaal geen commentaar op de video's gekregen. Dus ik weet nog niet hoe jullie het vinden en zo. Maar ik hoop in ieder geval heel leuk. En misschien dat ik het nog een keer ga doen, zo'n weekvlog. Maar ik moet wel zeggen dat het best wel uitputtend was. Maar ook heel leuk. Want net bijvoorbeeld sprong Noora heel gek. En dat vind ik dan toch wel leuk om dan weer terug te kunnen zien. Maar dan hoop ik dat jullie dit een hele leuke vlog vonden. En ook de hele week heel leuk. En dan tot de volgende keer. Doei!